Lieve lief, hier staan we dan. Verliefd, verloofd en nu getrouwd. De dans van het huwelijk deel ik graag samen met jou. 10 jaar geleden onze eerste kus. Nou, ik liet dus mijn gezelschap naar Rottermeroog en toen hadden we een excursie gedaan op het eiland. En op een gegeven moment ben ik even naar het strand op Bron en toen vond ik dus die fles daar. Ik zeg direct wel dat dit wel een beetje een serieuze flessenpost weer. En dan aanleiding van de kurk en de papieren die erin zitten. Ze mat en sil de meesten vinden die de flessen op boord smieten haar, want de inhoud rekt het jip. Nou, de zinnen die ze erin broeken, de woorden, ik hou uniek veel van je, hoe die man beschroot, dat is zichzelf wees aan mij, hoe die vrouw vertelt van nou, in een paar minuten kan ik net vertellen hoe vol ik van die haar, dat greep me ontzettend aan. Ja. De haarstuurders ben niet tussen vond. Het gaat om een echt peer uit naar het waarde.